kist op de grond. Oh, Michelle, doe nou. Iedereen een beetje daarheen. Wat zeg je? Ja, doe maar. Hoi, ik ben Ricky. Hoi, ik ben Michelle. Wie bent Dwaling? Nou, Wie ben ik? is net een seizoen. Wie ben je hier omdat u schijt? God, dat heb mij al wat op. Ja. Oké, wie ben nou tot de 20? Jongen, Oh, lekker. helemaal. 15. Knar. Wie ben ik? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Huisje, pepermunt en doei.